rood-geel. Hallo, kom hier. Kom. Hoi. Kom. Ja. Ik ga ook aan een taal doen. Vertel eens even wat over rood-geel. Rood-geel is de beste voetbalclub van de wereld. Sponsor rood-geel nu. Spelen jullie erbij? Ja. Ja. Hoe lang al? Ik 4 maanden en Anouk ben 4 jaar. ik Daar in het beste. saai. Nee, jij. Nee, jij. Saai hoor. Hallo, hoe heet je? Anouk. Hoe lang zit je aan het voetbal? Wel in het vlies natuurlijk, hè? Ja, En hoe vind je voetbal vanaf nu toe nog? superleuk. Zit je in een meidenteam of zit je bij de jongens? Eerst zat ik in een meidenteam en nu zit ik in een jongensteam. Als je bijvoorbeeld nu, we zijn dus op tv, als je nu op voetbal wil gaan zeggen, naar welke site moet je dan gaan? www.roodgeel.nl, want roodgeel is gewoon de best. Oké. En heb je veel meiden in je team? Nou, we hebben nog een beetje twijfel. We hebben nou 11. Dus alle meiden die willen komen, die moeten snel op voetbal gaan. En waar is het precies? In Leeuwarden, de Kammergebuur bij het Kalverdijkje. Nou, op de website staan alle dingen die je wil weten. En is er ook speciaal kleding voor de meiden? Ja, we zijn nou nieuwe kleding speciaal voor de meiden aan het bouwen. En we hebben ook trainingspakken gekregen, speciaal voor de meiden. Y si te promesa, no cumple ninguna, te fuiste de casa.